trabalho em palavra de oração. Assim nós por 30 den e tema Jave. Nós reza. Tanta de amor, nós está agradecido. Ave mente, Senhor, ave merdia conosco por tabo dilante, Senhor, de mo presença, de mo casa. E assim, Senhor, o que nós te vai abrir, a palavra, permitir, Senhor, que o Espírito Santo te vai guiar, Senhor, e tema já, Senhor, para assim aí, nós por conhecermos mais, a mais cerca de Deus. Usamos como instrumento, Senhor, para apresentar a palavra, foi começo até no final. Está nossa oração em nome de Jesus. Amém. Ok, feliz merdia dia mais. Bom venir na cada bom venir na cada que hace acto de presença de casa de Deus. Een fijne middag en een welkom bij elke die heeft gekozen om hier te zijn in het huis van God. Oké, este puro eigenlijk projecteren. We gaan het proberen te projecteren. Oké. Oké, het titolo já is Kutene ta vence. Het titel van vandaag is Degene die vasthoudt zou overwinnen. Oké, van Awe, we zijn Hollandees. Awe, nós trabalhamos in het boekje de Samuel, 1 Samuel capítulo 1. Vandaag gaan we in het boek van 1 Samuel nummer 1. Oké, en nós trabalhamos studia a história de Anna e Penina. En we gaan het verhaal van Anna en Penina bestuderen. Oké. Assim está com a vida bom para nós ter nos Bijbel junto conosco. Het is goed dat we vandaag onze Bijbel met ons hebben. Okay. Assim nós por wak, se we wak nós por projecteer também riba. Oké, lá em wak te cambio. Outros. Tekst in Hollandees. Oké. Met bij commissar lezen, dan tenen de bezig. Ik begin met lezen ondertussen tijd dat ze de andere slide gaan laten zien. Oké. Versículo 1 dice, a woord dat un cierto hombre na Ramatiam. Sofim die Serunang die Ephraim y su nombre estaba Elcana. Yu hombre de Jeroham, yu hombre de Eliu, yu hombre de Tohu, yu hombre de Zuf, Efrateo. E estava de 12 esposas, nome de um estava da Ana, e nome de outro estava da Penina. E Penina estava de Yu, maar Ana não estava de Ik heb de vers niet, maar ik ga het proberen te samenvatten. Het verhaal gaat over een man, hij heette Elkana en hij had 2 vrouwen. De ene Anna, de ene Penina. Penina had kinderen, maar Anna niet. Oké. Dus, ora nós wak bom e personagem nango te aparecer den e capítulo aqui principal. Esse personagem nan principal da Penina, Elcana e Ana. De hoofdpersonen van dit verhaal zijn Elkana, Penina en Hanna. Oké, dus we nós também waki les nos por saca voor die inter historia aqui. We gaan vandaag kijken welke les we kunnen krijgen of uithalen van dit verhaal. Oké, logicamente no un cuenta, pero una historia real. Tuurlijk is het geen fabeltje, maar een waar gebeurd verhaal. Oké. Oké. Vers 3 te visa a woord tour anja e homer aqui estava de bij voor die stad para adorar e para oferecer sacrifício na Senhor die exército na Silo. Elk jaar ging deze man vanuit zijn woonplaats naar Silo, om daar de Heer van de hemelse machten te vereren en hem offers te brengen. Tjofni en Pinchas, de 2 zonen van Eli, waren daar priesters van de Heer. Oké. Dus de outra palavra para mim não beleza inter e história que não é pide aqui. In andere woorden, om niet dit hele verhaal te gaan lezen, maar gefocust op dit gedeelte. Elcana estava da esposa de Ana também e Penina. Elkana was de man van zowel Penina en van Anna.
E estava da bai tur anya para bai adora na silo. En hij ging elk jaar naar de silo om offeren te brengen. Ok. Dus aqui na wo. Nós te mira Kiko estava da problema de Ana. Dus Ana seu problema estava da taku e no por anya you. Hier zien we wat het probleem was. Het probleem van Hanna was dat Hanna geen kinderen kon krijgen. Mas sin embargo, sua esposo, estava de estimé. Maar ondanks dat bleef haar echtgenoot van haar houden. Juist, mais que Penina. Meer dan Penina. Dus hij estava de um apreço especial para Ana. Hij had een speciale waardering voor haar. Pero, o problema de estava de taco em banha you. Maar het probleem van Hanna was dat ze geen kinderen kon krijgen. E outro sim. Maar Penina wel. Assim na tá tinhora, ora nos wak no te turcos nos tahanha pareu de vida. En zo zie je dat we niet alles tegelijkertijd krijgen in het leven. Juist, timbeva da mira wat de wak outro ende, e ziet in certo cos. Soms kijken we naar anderen en dan zien we dat hun wel bepaalde dingen hebben. Maar abo no ting. Maar jij niet. Então timbeva de desejar de ting is lo que es un ting. En soms wens je dat je hebt wat de ander heeft. E outro de desejar de ting lo que abo ting. En de ander wenst te hebben wat jij hebt. Dus al final wat de wat tinhora hende no te contento com lo que nan ting. En dan zie je soms de mens is niet blij met wat hij heeft. Of lo que nan ta. Of wat ze zijn. Ok. Dus Ana tinha problema. Dus Anna heeft een probleem. E Penina se estava de poranya de uma maneira nos abisacava. Então esse ia pone com ela hopi orgulho, estava tinha orgulho. En Penina kon wel kinderen krijgen zoals we eerder al hebben gezegd. En dit heeft ervoor gezorgd dat Penina een hoogmoedigheid heeft gekregen. Correto, dus estava da sintiele mais com Ana. Ze voelde zichzelf meer dan Hanna. Ok, dus hoor ik tano passo van die Ana. Imaginava que de wake jeriva te bou, sombra esse por aan een por. Je kan je voorstellen dat als ze langs Hanna loopt, dat ze van top tot teen naar Hanna kijkt, want zij kan kinderen krijgen en Hanna niet. Juist. Dus dingen tempo e hanhamento de you ta essencial. In die tijd was kinderen krijgen van groot belang. Juist. Hoje dia de visa nome te bij studia minke you. Nu kunnen we zeggen van, oh ik ga studeren, ik wil nog geen kinderen. Ja, mike baie fo, mike viaja, mike se opicos. Ik wil naar het buitenland gaan, ik wil reizen, ik wil nog verschillende dingen doen. Juist. Pero de tempo aqui hanhamento de you tava de necessário. Maar in deze tijd was het krijgen van kinderen heel belangrijk. Me imaginar de desejo de tu rende mulher também com dia na pobira mama. En ik kan me voorstellen dat het een wens is van elke vrouw om ooit kinderen te krijgen. Ok. Dus het bisavo Kiko Penina tava da hasi awor. Dus de vraag is, wat deed Penina dan? Ok, dus ora bewakri be portret. Wat de mira com Penina da Penha su cabelo. In deze foto ziet hoe Penina het haar van haar dochter aan het kammen is. Então mientras et wak Ana di banda. En terwijl kijkt ze van het hoek van haar gezicht naar Anna toe. De outra palavra amisi ting e abo não. In andere woorden, ik heb en jij niet. Então eu imaginar-me com Ana tava de sintiele, ora que tava de mira, Penina tava de sesei. Kan je je voorstellen hoe Anna haar voelde toen Penina haar zo tegen haar gedraagde? Correto, pessoal. Ela purva tu maneira, pero um pouquinho claro. Ze heeft op verschillende manieren geprobeerd, maar het is toch haar niet gelukt. Dus de situatie tava de cansa Ana. Dus de situatie zat Anna hoog op het hart. E pone que tava de quebrar, su coração tava de quebrar cada vez hora que mira Penina tava de provocar. En haar hart scheurde elke keer toen ze zag hoe Penina haar probeerde te plagen. Ja, juist. Então deve ser em versículo 6. Versículo 6 de 1 Samuel 1, capítulo 1. Ele diz: su rival, sin embargo, estava de provocar sem misericórdia, parecia sentir o mais fastidioso, passou o Senhor a ser sua matriz. Penina maakte Hanna het leven nog moeilijker door haar voortdurend te treiteren met haar onvruchtbaarheid. Ok.
E a soça de que año tras año, cada vez que eu estava da baia na casa do Senhor, penina estava da provoquer, assim que eu estava da llorar e não estava da comer. Zo ging het elk jaar wanneer Elkana op reis ging. Telkens lachte Penina haar uit en plaagde haar onderweg. Dat maakte dat Hanna zo overstuur dat zij begon te huilen en geen hap door haar keel kon krijgen. Correcto, zomba, no solamente que el no por añayu, pero wat te provoqueert también. Niet alleen kon ze geen kinderen krijgen, maar nu wordt ze ook getreiterd. Correcto, a lo menos es por consolar, ¿de verdad? Tenminste kon haar mede-echtgenote haar troosten. Juist, bisele, oké, met de kubo, barresa junto, pero nada de sei. Dingen van zeggen van, het is oké, ik ben met jou, zullen we samen bidden en zo, maar niks daarvan. Pero estaba dando uso de situación para poner Ana sentir malo. Maar ze maakte gebruik van de situatie om Anna slecht te laten voelen. Pero no olvida el título de tema. Maar vergeet niet de titel van het thema. Es un que tiene ta vence. Degene die vasthoudt zou overwinnen. Dus Ana estaba de llorar y consecuentemente no estaba de apetito para comer. Dus Anna was aan het huilen en daardoor kreeg ze ook niks door haar keel. Oké, dus hoor we wat bon het bisa unda más. Dus met imaginar mi penina. Ik kan me voorstellen Penina. Tava de bisa wak ture misa ku wat bai ture oración ku wat hasi. Kijk naar de hele kerk waar je naartoe gaat en al die gebeden die je maakt. Y a mí mes kun de bai iglesia. En ik die helemaal niet naar de kerk ga. Die bai na mi daresa. Amper aan het bidden is. Si te sale en estado que oro mi que. Krijg wel kinderen wanneer ik het wil. Y es más, mi te plania pa en 5 hombre más. En ik ben van plan om nog 5 zonen te krijgen. Anto Ana no tin jung. En Anna heeft geen enkele. O imaginavo que cuida siguo. Kan je je voorstellen hoe dat haar pijn zou doen? En verdad, tin veo dice, mi da si oración, pero quieto. Inderdaad, soms maak je gebeden en dan zie je nog geen resultaat. Mi ti aña tarese pa Dios curami. Ik ben jaren aan het bidden dat God mij zou genezen. Pero te ainda nada. Maar nog steeds niks. Sin embargo, doctor avisami e coabira pior. Maar echter zeggen de dokters dat het erger wordt. Kiko lobohasi de een situatie asini. Wat zou je doen in zo'n situatie? Lobo stop di resa. Zou je stoppen met bidden? Lobo stop di confia. Zou je stoppen met geloven? Of lobo sigi confia. Of zou je blijven vertrouwen? No olvida, es un cutene te vence. Vergeet niet, degene die vasthoudt zou overwinnen. Correcto. Dus quanto tempo Ana estava in deze situatie? Estava de algo de un año zo? Hoe lang bleef Anna in deze situatie? Was het een ding van een jaar alleen? Vers 3 te contestanos quanto tempo de visa. E de visa sim que a word tur aña e hombre aqui estava de bai voor die su staat para adorar este Elkana. Elk jaar reisde Elkana met zijn gezin naar de tabernakel in Silo om de Heer te aanbidden. Versículo 7. De visa e a sosa de que aña tras aña cada vez. En vers 7 gaat door. Zo ging het elke jaar wanneer Elkana op reis ging. Penina estava de provoquer. Telkens lachte Penina haar uit. Dus de outra palavra, het visava aña tras aña. In andere woorden, jaar achter jaar. Dus não estava de um cos de aña. Dus het was niet iets van 1 jaar. Estava de deze situação mais que aña. Ze was in die situatie voor meer dan 1 jaar. Dus Kiko Ana lo assim, Lola stop de reza. Dus wat zou Anna hebben gedaan? Zou ze zijn gestopt met bidden? Lola vai voor de iglesia. Zou ze zijn gestopt naar de kerk gaan? Paso Dios não está contestando sua oração. Omdat God haar gebed niet aan het antwoorden is. Penina está ganhando mais you. Penina krijgt steeds meer kinderen. Aña daarbij. Jaren gaan langs. E Dios não tem fim de contestar. En God heeft nog steeds geen antwoord gegeven. Ja, we meenten, we merdia, quizás essa estava situação. En vanmiddag is het misschien jouw situatie. Quizás não de aña mente you. Misschien niet in kinderen krijgen. Pero algo outro que você luchando com ele. Maar iets anders waar je mee vecht. Bestrijdt. Correto. Dus het is e a pergunta que nós por assim nós mes lesando e vers nan aqui. En de vragen die we ons kunnen stellen door deze vers te lezen. Puntrando nos mes quanto aña nos tem de lucha. Vragend aan onszelf
hoeveel jaren we zijn aan het strijden. Kiko ta mi lucha ave Wat is merdia. mijn strijd vanmiddag? Kiko te obstaculo nang de mi caminda. Wat zijn de dingen die mij storen vandaag? Quizás ave me inde babini con corazón quebra. Soms misschien of nu heb je een gebroken hart. Com consequência você sente que não tem gana mais algum vez de viva. Dat je soms niet meer de zin krijgt om te leven. Lá que nós lesa versículo 8. Laten we vers 8 lezen. Para nós waku apesar que Ana estava de quebrar, estava de algo que Penina não estava de ter. Om te zien dat ook al was Anna gebroken, dat ze iets had dat Penina niet had. Kiko estava de ter que Penina não estava de ter. Wat had zij dat Penina niet had? Versículo 8. Ele visitó su esposo Elcana avise Ana, pa Kiko bota llora y pa Kiko no te come y pa Kiko bo corazón te triste asina. Mi no te ni fica más pavo que 10 joamber. En dan zegt vers 8, wat is er toch Hanna, riep Elkana dan. Waarom eet je niets en heb je zo'n verdriet? Ben ik je dan niet meer waard dan 10 zonen? Oké, dus de otra palabra, Elcana estaba de estima, manejo se bisacaba, Ana más que Penina. Zodat het te merken is, en dat we al hebben gezegd, Elkana hield meer van Anna dan van Penina. Oké, dus de otra palabra, a pesar el lucha que nos porta pasa ding, In andere woorden, ondanks de strijd die wij nu hebben, Dios te visa nos corda como está estimado. zegt God tegen ons, vergeet niet dat ik van je hou. Bo corazón por de triste, Je hart kan gebroken zijn, pero mi nota ni fica más pavo que 10 hombre. maar beteken ik niet meer waard dan 10 zonen voor jou? Ese es un mensaje directo de Dios para nos avimenta. Dat is een directe bericht van God voor ons. Que de nos lucha, de nos tristeza, tem que te estima nos. In onze pijn, in onze strijd is er één die van ons houdt. Oké, então disse dus Ana estava de sentir, de certo sentido, suso de lucha. Ana estava de sentir, Anna voelde haar suso de lucha. Sí. alleen in deze strijd. Correcto, pero estava de suso. Maar ze was niet alleen. Pues su esposa disse, no está triste. Want haar echtgenoot zei tegen haar, wees niet verdrietig. Cara como te estimava. Vergeet niet dat ik van je hou. Vers 5. Ele dice, mas Ana estava de donar porção doble. Sorry, sim. Ana estava de donar porção doble para sombra e estava de estima Ana. Maar Hanna gaf hij 2 maal zoveel, omdat hij erg veel van haar hield, ondanks haar kinderloosheid. Ok, vamos continuar rapidamente. Ele dice, no te turcos timbesta cana maneira boque de vida. Niet alles in het leven loopt zoals wij het willen. Ok, timbe en verdad, tem algo, vamos poner assim aqui. Dus timbe não tem essa aqui, pero we tem essa aí. Om het op zo'n manier te voorstellen, soms heb je dit, maar heb je het ander niet. Portava não tem 100, Misschien heb je geen geld, pero we tem saúde. maar je hebt gezondheid. De verdade, portava tem auto, Misschien heb je geen auto, pero we tem 100 para traficar, para maar je hebt wel comer. geld om het OV te gebruiken. Ok? Dus Deus finalmente está conosco dentro da situação. Dus God is met ons in elke situatie. De outra palavra, seja agradecido dentro do cos. Met andere woorden, wees dankbaar in alles. Ok, dus o que a Bíblia avisa nos para Wat zegt de Bijbel tegen ons zodat wij dat kunnen doen? Promete Tesalonicenses na 5:17 de Bisa. 1 Thessalonicensen 5:17. Assim oração sem stop. Seja agradecido dentro do cos. Para sombra e saque de vontade de Deus para vosso de Cristo Jesus no paga espírito. Bid onophoudelijk. Wat er ook gebeurt, dank altijd God, want Hij wilt dat u als christenen zo leeft. Verdrijf de Heilige Geest niet uit uw hart. Ok, dus a pergunta a merdia, a situação de Ana estava de fácil? De vraag van vandaag, was de situatie van Hanna makkelijk? Juist. En dan kijken we naar onze keren. Wat denken we? En estava de fácil, de verdade?
Het was toch niet makkelijk? Estava difícil. Het was moeilijk. Dus hopi biano se bisa ja, bon te sinti lo que mi te sinti. Vaak zeggen wij, je voelt niet wat ik voel. Ora bo passa ding bo sa. Als je er doorheen gaat, zal je weten. Pero cada de nos tiene nos cruz. Maar elk van ons heeft ons eigen kruis. Nos turta passa de nos conan. We gaan allemaal door onze dingen. Pero Dios te dice nos algo así. Maar God zegt iets tegen ons. No stop di reza. Stop niet met bidden. De outra palavra também, seja agradecido dentro cos. Wees dankbaar voor alles wat je hebt. Bono por año you Ana, Je kan geen kinderen krijgen, Anna. pero me te estimava más con ese. Maar ik hou meer van jou dan van haar. Ok, vamos seguir. Versículo 10 te visa. Vers 10 zegt. Y Ana, com amargura de alma ahasi oração e a llora machá. En Hanna was vertwijfeld en huilde bittere tranen, terwijl zij tot de Heere bad. Ok, me te skip bij versículo 12. Ik skip naar vers 12. Agora só de que mientras se estava de seguir essa oração de presença do Senhor, Eli estava de observar sua boca. Eli zag haar mond bewegen tijdens haar stil gebed. Ok, dus Ana, ela stop de reza. Maar dus heeft Anna gestopt met bidden. Ela stop de essa oração, apesar que a situação estava da anha foder mesmo situação. Is ze gestopt met bidden, ook al zag ze dat de situatie jaar in jaar uit hetzelfde bleef? Que nós temos, nós lê hoje, o Wat Ana zeggen we? seguir perseverante, We hebben verdade? net gelezen dat Anna bleef bidden. Ok, pero mientras que estava da reza, que Maar- começa ela assim? Maar terwijl ze bleef bidden, wat heeft ze meer gedaan? Ela hace promessa na Deus, versículo 11. In vers 11 zegt het dat zij een belofte heeft gedaan aan God. Que dava de promessa? Wat was de belofte? Que ela prometi. Wat heeft ze beloofd? Ah? Ok, dus eu que aia, que te beas com né? Oké, dus de kind die zij zou krijgen, zou zij geven aan God. Ok, que tremendo, de verdade, dus o bibia também, nós também me se por hace promessa na Deus. Soms moeten wij ook beloftes kunnen maken aan God. Nós simplesmente pedi só, Niet alleen maar vragen. se agora bom Deus também que algo. Want vergeet niet, God zou ook iets terug willen van ons. Que Deus Wederzijds. que? Wat zal God willen? É coração, Het hart, nos mente, ons nos vida completo. hele leven. Ok, dus Ana disse, boname you amber, Dus Anna zei, als je mij die zoon geeft, lo me dediqué nabo. zou ik hem naar jou toe brengen. Pero mientras que estaba haciendo oración, Maar terwijl dat zij bidt, quem estaba te observé? wie zag haar? ¿Ah? Eli, de verdad? El sacerdote estaba te observé. Die priester was haar aan het observeren. Então que ela pensa de je? En wat dacht hij van haar? E de ela pensa que estava da burachi. Hij dacht dat zij dronken was. Você está mira lep não só de move. Want hij zag alleen maar haar mond Pero não bewegen. entende nada. Maar hij hoorde niks. Dus ela pensa que de burachi. Dus hij dacht, zij is dronken. Wa hopi biata metiende no conoce a situação. Vaak kennen mensen je situatie niet. Então não da papia. En ze praten. De verdade? Pero ava conheceva dolor. Maar jij kent je eigen pijn. Pensei Deus visava o tristeza que je. Daarom zegt God tegen jou, breng het Prom- mee naar mij. Yes, prometo o tristeza que ende. Voordat je het brengt naar mensen. So Deus é Deus fiel. Want God is een Ja, Deus é Deus fiel, Deus vertrouwen. trouwbare God. Yes, essa é a palavra. Ok. Então, bisa Senhor, em versículo 14, vamos que vai 14 mesora. Então, bisa. Oh, we gaan naar vers 14 Ja. en het zegt. E ora Elia disse, quanto tempo mais lo você bebe burachi? Stop die bebebinha. Hoe haalt u het in uw hoofd hier dronken binnen te komen? Zei hij grofweg. Eli dus. Ga eerst uw roes uitslapen. Ok. Dus timbe verdade, mas não sabia hoje. E gente te passa de dolor. Zoals we net zeggen, de mens gaat door zijn eigen pijn. Pero gente algum vez te saca outra conclusão. Maar mensen trekken andere conclusies. Pero Ana stop de confia a Deus.
Maar betekent dit dat Anna is gestopt met vertrouwen in God? Apesar que o ene nanda papiri waje. Ook al zeiden de mensen veel over haar. Você torrente bisa anum banha you. Want iedereen zegt Anna kan geen kinderen krijgen. Elite bisa de burache da. Eli zegt ze is dronken. Dus tur caminda nanda papiri wa Anna. Dus overal had iemand iets te zeggen over haar. Descouragé. Haar demotiveren. Sim, para abandonar sua fé. Zodat ze haar geloof zou verlaten. No lubida o inimigo da trás tu rezage. Vergeet niet, de vijand is achter dit allemaal. Ok, dus Elia compreendeu depois. Dus Eli heeft daarna begrepen Que Ana não estava de burachi, dat Anna niet dronken was. pero estava de ter coração triste. Maar ze had een verdrietig hart. Versículo 5. Vers 15. Mas Ana contestou e disse: Não, meu senhor, me tão moe tribular, me não bebe vinha, nem bebida sterke, mas me adrama me alma dilante di Senhor. Maar ik ben helemaal niet dronken, meneer, antwoordde Anna onthust. Ik was alleen vreselijk verdrietig en heb mijn hart bij de Heere uitgestort. Ik had hem vanwege mijn verdriet zoveel te vertellen. U moet echt niet denken dat ik dronken ben. Correcto. Dus no toma vos sirviente para moe perverso. Passou met a for de mi preocupação grande e for de mi aflição minha papia te agora aqui. Então assim que Senhor em Hebreu 1:1. Então bisabo fé ta é segurança de coisa que gente ta espera. É convicção. É convicção de coisa que gente não ta mira. E sem fé ta impossível para agradar. Você é sungo ta pensa que Deus me se quer. Que eta é sungo ta recompensar é strango da buscar. Want Hebreeën 11:1 zegt, wat is geloof? Het is de absolute zekerheid dat onze hoop ook werkelijk wordt en het is het bewijs van dingen die wij niet kunnen zien. Vers 6 zegt dan door, maar als iemand niet gelooft, kan God niet tevreden over hem zijn. Wie tot God komt, moet geloven dat hij bestaat en beloont wie hem zoekt. Amen. Dus mientras que o inimigo, de outra palavra, den é persona de Penina. Dus in andere woorden, in de persoon van Penina. Ja, dus inimigo de persona de Penina. Dus de vijand in het persoon van Penina. Assim descouragé. Bleef haar ontmoedigen. Ok. Assim finalmente provoqué. Bleef haar treiteren. Pero Ana. Maar Anna. Não a give up. Heeft niet opgegeven. Ela sigue perseverar. Ze bleef doorzetten. En de waque de Senhor, com Ana a demonstrar que ela quer de Deus. En kijk hoe het hier zegt, hoe Anna heeft laten zien dat ze in God gelooft. Versículo 18. Vers 18. E Ana bisa. En Anna zei: Lago vos sirviente a graça de movista. Laat uw dienares Lago vos sirviente a graça de movista. Laat uw dienares genade krijgen in uw zicht. Ok. Assim é mover a coisa o caminho da bai, dus. Lá põe assim que Eli finalmente a bendicionar Ana. En uiteindelijk heeft Eli Anna gezegend. Ok, então ora que ela sali, Ana sali bai. En toen Anna wegging. Assim é o versículo de Bisa. Zo zegt de vers. Assim é mover a coisa o caminho da bai e a come e sua cara não estava de triste mais. En zo ging de vrouw weg en ze heeft gegeten en haar gezicht was niet meer verdrietig. Ok, pergunta. Vraag. Ana en Ju kawaginan? Heeft Anna al kinderen gekregen toen? É saco lo bem a Ju? Wist ze dat ze kinderen zou krijgen? Enti nada, testa negativo. Ze heeft niks. De test was negatief. Ok, testa negativo, pero com ela vai. Maar hoe ging zij? Com cara contento. Met een blij gezicht. Então ela come, você ela começa a comer en ze heeft back. gegeten. Então de Bisa, versículo 19. En ze zeggen in vers 19. Então ela lanta me hinta trempang e a adorar delante do Senhor e a volve bij casa na Rama. Het hele gezin stond de volgende morgen vroeg op en ging naar de tabernakel om de Heer nog eenmaal te aanbidden. Aceita fé, de verdade? Dat is geloven. Que fé está trove? Wat is geloof ook alweer?
Kere, geloven. sin mira. Zonder te Hebreeën zien. Jezus Hebreeën 11:1. Dus Anna no mira, Dus Anna heeft niet gezien. en no sinti, Ze heeft niet gevoeld. en no saca, Ze heeft niet en gekocht. mira menselijk, En ze is ook niet misselijk en sinti geworden. nada. Ze heeft niks gevoeld. Pero la saliva ahí sí, Maar ze ging toch wel weg. con cara contento, Met een blij gezicht. y ella come, va mirele. En ze heeft gegeten. Ella trae su shake mesora, Je ziet, ze heeft haar shake gemaakt. juice verde, Een groene drank. comienza a preparar el curva. Het lichaam begint te voorbereiden. Di come, so la quiere, den lo cual que Dios se dice. Waarom? Want ze heeft geloofd in wat God tegen haar heeft gezegd. Y pregunta da, what next? En de vraag is, what's next? Pues a que la cabe come, het bon come, Want nu dat ze heeft gegeten, dat ze goed heeft gegeten, que tu hacer? wat moet ze nu doen? Pregunta, Kiko Ana tu hacer? Vraag, wat moet Anna nu doen? Pues usted sin el leo comisa, Want tot ver dat ik weet, di verso de escritura, is er alleen maar één vrouw cuando yo a través del Espíritu Santo. die kinderen heeft gekregen door de Heilige Geest. Que me Ana din trabalhas. Dus Anna heeft werk te doen. A pesar que la purva tu via e no lukt, Ook al heeft ze al vaker geprobeerd en het niet gelukt is. a outra bij purva para mim de feo. En nu gaat ze proberen door middel van het geloof. Dus después de comida, Dus na het eten tu outra comida tem. is er een ander eten. Você mira aí na pantalla, Zien we het op het scherm. dus a que la base cá Eli, de verdad? Eli no, Elcana. Dus nu is ze naar haar echtgenoot Elkana gegaan. Tá, de brua como. Ah, então la base que Elcana, su casa. Ze is naar haar echtgenoot Elkana gegaan. Imaginami Elcana estava de arriba laptop, Ik kan me voorstellen dat Elkana op laptop was. trajando su sermão. Zijn preek aan het maken. Anterior Ana dijo ne a wotinko. Nu is er een ding. Dus Anna zei nu is er een ding, ja. Entonces imaginaba yo ahí Elcana dijo, pero guarda mi cabe sermão, no? Maar ik kan me voorstellen dat Elkana zei maar. Ana di pero te cacho. Er is een gezegde net bij een mens dat. Nee, er is een gezegde net bij een mens dat want het woord pero betekent hond in het Spaans. Dus zeggen we dan pero tacacho, dus hond is. Het woord maar is hond. Ja, ja, dat klopt bij Radio Hollandees. Ja, het klopt niet in het Nederlands. Juist. Dus finalmente Ana dijo ne no wotinko. Dus Anna zei, het gaat nu iets worden. Versículo 19. Vers 19. Ela dice, y Elcana estaba en relación con su esposa Ana. Vers 19. Daarna gingen zij terug naar Rama. En toen Elkana kort daarna gemeenschap had met Hanna, dacht de Heer aan haar. Correcto. Dus ding e asunto. Dus in de situatie. Juist. Dios ha bendicionado Ana. Dus in de gemeenschap heeft God Anna gezegend. En dan kijk wat we de siguiente. En wat was het volgende dan? Ana bij kruidvat. Dus wat gebeurde daarna? Anna ging naar Kruidvat. Ela vai como na kruidvat. Wat ging ze zoeken? No, ela vai como un test. Ze ging een test zoeken. En finalmente el test sale Kiko. En Positivo. Dus je moet imaginar con Ana a bula die años que estaba de purva. kan je je voorstellen hoe blij Anna was na al die jaren proberen? Tanto test negativo. Zoveel negatieve testen. Pero essa que se sale positivo. Maar deze was wel positief. Dus ela vai seu dokter. Dus ze ging naar haar dokter. Vai se zo erg com su Ze costa. ging haar echo's doen. Ok, turco estava oké. Alles was oké. E Bijbel de diz nos finalmente En de Bijbel zegt uiteindelijk, Dios su caminda, Gods weg no da nos caminda. is niet onze weg. Timbianos que co awo. Soms willen de dingen nu. Pero Dios su momento está perfecto. Maar de moment van God is altijd perfect. Mi caminda nan, Mijn plannen no tabo caminda nan. zijn niet jouw plannen. Mi ora, Mijn tijd no tabo ora. is niet jouw tijd. Un cosi, Eén ding wel. persevera tina fin. Blijf doorzetten tot het eind. Pues e planan di nos corazón, Want de plannen van ons hart ta di nos. zijn van ons. Pero e palavra final, Maar het laatste woord
te pertenece a Dios. is van God. Ahora te quiere Ana quiere dinan. Oh, denk je dat Anne tot ¿Qué daar is más Ana gebleven? sigue así? Wat bleef Anne dan daarna doen? Pues ahora te competencia dino. Want nu is er... ja, nu is er een wedstrijd. Pues o penina tin 6 kaba daarbij. Want Penine heeft al 6 gaande. Ahora tin go hale in kaba buleta. Dus zij moet gaan inhalen. Waar que de visa? Vers 20. Vers 20. E a sucede que na devido tempo, depois que Ana a concebeu, ela deu na luz na homem, ok? Ela chama Samuel, assim nos tursa. Na verloop van tijd raakte Hanna zwanger en bracht een jongetje ter wereld. Dus ik heb een tikje de naam van ons voor chegar naar het final. Ik skip een beetje, zodat we bij het eind kunnen komen. Ana hasi lo que la primiti dame. En ze heeft gedaan wat ze heeft beloofd. En nou toen me je wist Ana, wat is ja, maar je gaat wel. Ze heeft niet gezegd van ja, ik heb al kinderen gekregen. Nou, ela wist het Señor met de entregue nabo. Ze zei God, ik breng mijn kind naar jou. Y ela sigue también na su debido tempo. En ze heeft het ook gedaan. Pero wo, corabon, het ingo halen. Maar vergeet niet, ze moet inhalen. Oké, ela konde su testimonio pro me na Eli. Ze heeft eerst haar situatie, haar getuigenis verteld aan Eli. Ela wist Eli ta amite moe kutava ta yora. Ik was de vrouw die aan het huilen was. Y ahora ma binke mucha como testimonio pa mira. En nu breng ik mijn kind als getuigenis als getuige. No por ayu, Dat ik geen kind kon krijgen. pero Dios hace posible Maar dat God het mogelijk is gemaakt. lo que estaba de imposible. Wat onmogelijk is. Que me hago ate mucha. Dus hier is het kind. Anton na su logao. En bij haar, aan haar Dus la logadi Samuel. ja. Ja, dus op haar keer. Dus dat is haar beurt, op haar beurt. Ja, dus zie, dus na logadi en mucha Samuel. In plaats van Samuel Dios asigi. bleef God meer kinderen geven. Correcto, dus Dios asigi bendicione con más you. God bleef haar zegenen met meer kinderen. Mire, até mucha nagi. En zie je, daar zijn de kinderen. Até tem más te viniendo dan. En er zijn anderen ook. Então sowieso Ana pensa que deve tra een voetbalteam dan. En sowieso, volgens zijn woord, denkt hij dat Anna ook een voetbalteam ging maken. Dus Dios asigi bendiciona Ana passome la persevera. Dus God bleef Anna zegenen omdat ze bleef doorzetten. Correcto, dus ave merdia. Dus vanmiddag Diablo no quiere nos te feliz. wil Satan niet dat wij gelukkig zijn. Juan 10:10 te bisanos. Johannes 10:10 zegt tegen O ons diabo abimpa horta, mata e destruir. dat Satan is gekomen om te stelen, om te doden en om kapot te maken, vernietigen. Maar Jesus abimpa duna vida Maar Jezus is gekomen om leven te geven e vida en abundancia. en oneindig leven. Dus Salmo 35. Dus Psalmen 30:5. Lloramento por dura uma noite, Huilen kan een avond duren, mas grito de alegria também hora de diabo. maar juiching van geluk zou 's morgens klinken. Que me ave me po llora com mi situação, Maar vandaag kan ik huilen met mijn situatie. Dus vandaag kan ik huilen met mijn situatie. per si me perseverar até na fim, Maar als ik doorzet tot het eind, e alegria lo vim. geluk zou komen. Dus laga diabo assim sugo. Dus laat Satan zijn ding doen. Avo sigi perseverar. Blijf jij maar lekker doorzetten. Anto logo mira finalmente. En dan zal je uiteindelijk zien Que versículo que lo cumpli de vida. dat deze vers in jouw leven zal Mateo uitkomen. 24:3. Matthäus 24:13. E sunco perseverar até na fim, Degene die tot het eind blijft doorzetten, lo ta salvar. zou gered zijn. E para me concluir, En om te concluderen, me deve dizer sabe. ga ik dit zeggen. Ana no a busca Dios biaso. Anna heeft God niet maar 1 keer God gezocht. Tuncos eenmalig Dios ta. God is niet iets eenmalig. Maar tengo sigue bem de presença de Dios. Je moet blijven komen bij God. Hoy bianse bi iglesia biaso.
Vaak komen we 1 keer bij naar de kerk. Diz portava Deus bendicionar-me com algo. Alleen maar om gezegend te vragen voor 1 ding. E depois que Deus caiu bendicionar-me, En nadat we de zegen hebben gekregen, nunca mais Deus te mira minha cara. zal God nooit meer ons gezicht zien. Pero ave Deus se visa nos clar. Maar vandaag zegt God tegen ons Ami te duidelijk, duna, ik geef ami te quita. en ik neem. Dus ave Dus vandaag, é melhor coisa que cada de nós porassi, het beste wat we allemaal kunnen doen, siga bem de presença de is Deus. blijven komen bij God. Apesar de tudo coisa. Ondanks alles. E sei de palavra no final ave, que nós vamos visa. Dat zijn de laatste woorden van vandaag die wij kunnen zeggen. A tarde, mehinta e merdia, lo me adora e reza a Deus. 's Morgens, 's middags en 's avonds bid en smeek ik. Ok, ave merdia, nós por clausura. Vanmiddag, zodat we kunnen concluderen, Nós sente que Deus apaga nos coração ave. hebben wij gevoeld dat God met ons heeft gesproken. Nós não estuda passa de encontro, verdade? Want we gaan allemaal door dingen. Nenhum de nós ave que está free voor de inimigo. Er is geen enkele van ons die vandaag vrij is van Satan. Bodolo, Jouw pijn quizás uma dimi, is misschien niet de mijne, pero dimi tampouco uma divo. maar de mijne is ook niet van jou. Pero final te nós turta passa de encontro. Maar aan het eind Na final nós turta passa de encontro. Aan het eind gaan we allemaal door verschillende dingen. Pero sunco tene, Maar degene die vasthoudt, tá vence. zou De aanhouder wint. Dankjewel. Ok, laga-nos de palavra de oração. Laat ons een gebed maken. Prometo que me vai reza, me quer puntos, tem petição de oração. Voordat we gaan bidden, is er iemand die iets wil vragen aan God waarvoor wij kunnen bidden? Anterior nós está se oração para tu rezar que ave. Dan zullen we voor jou bidden. Para nós ser. Tem pessoa que visa reza para mim. Is er iemand die hier zegt, bid voor mij? Tu ainda, ok, hermana? Ok, para o jumo, ok, nós vai incluir em oração ave. Tem mais pessoa. Ok, baby de Jennifer, ok, nós reza também PCI. Tem mais pessoa. We bidden voor de dochter van de mevrouw hier achterna en de baby van Jennifer. Is er iemand anders? Ok, hermana. Ok, tremendo. Voor de familie van de mevrouw, zodat iedereen hier kan zijn. Hermana tam? Sí, dice no. Ok. Voor de kinderen van die mevrouw. Sí, die hermana. Ok, die más? ¿Has petición? Ok, luego nos van a hacer una palabra de oración. Ok, Voor haar familie Curaçao. Ok. Voor haar en haar familie. Ok, dus nós mira de outra palavra e oração para a família nós por concluir. Om te samenvatten, een gebed voor de familie. Ok, laat nós vamos cabeça. Laat ons eerbiedig zijn. Com fé em Deus, que Deus também obra. Met geloof in God dat Hij actie zou nemen. Nós teresa. We bidden. Tada de amor, Lieve Vader in de hemel. nós te bimbo dilante ave merdia. We komen bij u vanmiddag. Baduna nos esperança dia mais. Hij heeft ons weer Que ave te escucha nos oração. overtuiging gegeven dat u naar ons luistert. Mas que nós não te mire só de direct. Ook al zien we het niet meteen. Duna nos fé para querer. Geef ons het geloof om te geloven. Apesar que ainda nos não te mira. Ook al zien we het nog niet. Dank je, Senhor, Dank u, Heere, para cada dia precioso alma nanku te presente ao emeinta voor elk van al de zielen die hier met ons zijn. e também petição nanku aguardo lançar En voor alle aanvragen voor gebed. para a família nan, Voor de families. para a yunan, Voor hun kinderen. para mama nanku apidi, Voor de moeders die hebben gevraagd. para na yunan. Voor hun kinderen. Bendicionan também tata ao emeinta Zegen hun vanmiddag, uw Vader. e assim, Senhor, conforme a vontade, En zo volgens wat u wil,
contestar na oração. Antwoord hun gebeden. Dank e nós agradecemos ao Dank u wel, we zijn dankbaar aan u vandaag. e ajuda com tudo que está aqui ao En help ieder die vandaag hier is, por seguir bem dentro casa de oração. dat ze weer terug kunnen keren bij u hier in uw huis. Tudo isso que nós te pedi, Dit vragen we allemaal em nome de o Cristo in Jesus. de naam van uw Zoon Heer Jezus Christus. Amém. Amen. Amém. Deus bendiga cada de vós, nós God seguir zegen elk van u. Armada de Judea, llena de temor, ora não escute multitud que estava cercando, rezando para liberação, victoria comienza, ora nos llama arriba, Senhor, esta clama escucha-nos. Assim oração, a voz um Cristo da busca. Assim oração, essa que lo libra de pica. O que dá na dia passou, batalha lo guardo gana. Mas já pronto, victoria lo vi, seguir essa. Ora Daniela contra Leona, vamos tipo e adoração. A parce conta tenho esperança, mas para lo que tenho experiência. Ora nós está fiel ne Creador, oração anta guardo escucha. A pesar de circunstância, nos vamos arriba, Senhor. Seguir essa a voz um Cristo da busca. Assim oração, essa que lo libra de pica. O que dá na dia passou, batalha lo guardo gana. Mas já pronto, victoria lo vi, seguir essa. Ora pergunta, nanta sin contesta. Oração tá parce em vano. Eta hace diferença. Eta hace nenhum cambio. Diz que dá confiança em Senhor e conhecemos necessidade. Oração tá chegando ao cielo e contesta na caminha. Seguir essa a voz um Cristo da busca. Assim oração, Ele libramos de pica. O que dá na dia passou, batalha lo guardo gana. Mas já pronto, victoria lo vi. Não tem o melhor lugar para adorar, buscando etapa em oração. Seguir essa. Minha irmã diz: seguir essa.